Wat is jouw geheim? Dat had ik net. Dat ik gewoon zo ben. Mensen zijn daar wel jaloers op soms, ja? Dat snap ik wel. Goedemorgen, Dina. Goedemorgen, Matthias. Goedemorgen, Solomon. Goedemorgen, Hendrik Evert. Goedemorgen, Hilda. Hi, Olivier. Hey, ik had natuurlijk vorige week dinsdag had ik met jullie heel goed geoefend voor het grote koorconcert. Maar eigenlijk moeten we nog wel een keer het schoollied oefenen, hè? Hemellicht en stralen op de aarde neer, dat wij hier op aarde trouw voldoen onze plicht. Nou, mijn naam is Mary en ik werk dus zo'n, ben hier 24. Werk ik hier op Squallen en na je weken word ik 76. Dus na mijn pensioenleeftijd ben ik gewoon altijd teruggegaan. Wat doen we als eerste op de dag? Breien. Pak je breiwerk. Ik hoop, je tiert al, mijn broertjes en mijn zusjes, maar huiswerk en zo, het zit gewoon niet meer. Ik vind het prachtig om bij hem wat te leren. En om met zijn groep om te gaan en te zorgen dat Elsa niet naar het zin heeft. Dat is prachtig. Wat is er, zei je? Ja, dat is wel een hele erg fout. Maar je mag hem nu wel even opruimen. En dan doen we dat vanmiddag. Want dan moeten we toch weer breien. Waar wen je jou intussen? Nou ben ik in Hussen, bij Arnhem. Want mijn dochter die went daar. En ik dacht, ja, als ik ooit met pensioen ga, wanneer dat is, weet ik net. Dan zit ik daar in mijn naam. Alleen nog, ja, om nou Friesland in één te zeggen, doei. Ik denk dat ik met de 4 en de squallen ik denk, nou, ik bedoel je nog even op zijn minst een uur, 3 dagen in de week. En dan bouw ik het een beetje aan, dus die tijd is nou wel kom. Maandagmaals dan stiert mijn wekker om 3:45. En dan zit ik om 3:45 in de auto. Dan ben ik hier zo'n beetje om zo'n uur. 3:00. En dan blijf ik hier gewoon 3 dagen. Dus 2 nachten blijf ik hier ergens. Maar je steen dus op een camping? Ja, Martina staat er nou. Nou ja, daar steen ik net. Dan ging ik van de groen heen. Hè. En dan meneer betiert we voort. Dan ben ik hier weer. Bo, er ligt een envelop van jou op de grond. Rosa, geef deze aan Zora. En deze aan Nina. En deze is van Kik. Wil jij die even aan Kik geven? Nou, hebben wij ook jou jet dat je ongelooflijk volle energie hebt. Klopt dat? Ja. Ja, ik denk... ja, dat is gewoon zo. Kijk ik niks van wel. Heb ik altijd al horen. Want dan zei ze, nou, dat is wel wurgwijze. Jongens, nou is een klas de hele dag. Maar valt daar. En dan om 3:45 van bed. En dan denk ik, nou, dat is van jong wel op het eten op bed. Maakt me niks uit. Verneem ik helemaal net. Dus ja, dat weet ik net. Dat is een sign, hè? En nevens mij ging je nou wel even terug. Ja. Ja, ik heb een nieuwe baan. Maar na deze zomervakantie ging ik naar Arnhem-Noord te werken en op de Vrijskwallen. 3 dagen, klas 4. Ik zin hoor, leuk.